3 is tegelijk, maar Wolfs huist wel voor Greens. En dan de boetenslag van tegen Triemstra. Zorgen ervoor dat we een lichte sensatie beleven ontnomen in deze finale partij. Want het wordt 4 om het rijden voor het betoer van Greens. Van eerst is het 4 om het rijden nog altijd voor Greens en Soisgeliek. En dan gooit Siede verder dat de bal hier boeten. Komt Sint-Jabek wel aan Siede, is het helemaal niet liekwicht. 4 is het gelijk. 4 is de liek, Soistra en dan keert het is Siede verder daar. Van Greens die opslaat, brengt hem achterin maar eens op Pieter Hiemstra. Die kent de bal net voor werkje. En staat neemt Greens hier heel brutaal de leiding in deze finale. Mooi 4 om een 4. Tegen Triemstra weet hij 4 is tegelijk om de Telegraaf te krijgen. Brengt de bal tussenin, ja, de zitbal. Pieter Vogels kent er niet mooi. En dat betekent dat Sint-Jabek weer waarom is. Alles in het liekwicht, 4 is tegelijk. Tegen Triemstra op 4 is tegelijk, niet. Voorin op Jan Hospers, die weet de keer te lezen. Eens Pieter Hiemstra. Voorin bij Pieter Vogels en op een ei de keers bij de middellijnen. En dan mooi Greens het op de stuitmuziekje in dit laatste eerst. 4 is tegelijk, niet. 2 keer Pieter Vogels voor Greens. Op de eerste keer die bal gaat, boeten Sint-Jabek weer onder leiding, skinne 2. Ziet er verder dan op die 2 keer. Brengt de bal voor in met tegen Triemstra. Je rekken die bal door de hoeken, daar kan Jan Hospers net meer bij. En dat betekent dat Sint-Jabek op skinne komt in dit beslissende eerst. Op een ei, ziet er verder daar. Brengt de bal een heel lang boeten. Ja, dan gaat het als een nachtkeer uit, ben ik bang voor Greens. 4 is tegelijk, maar Wolfs kennen zoiets van de betoer van Sint-Jabek. 4 is tegelijk, Skinner Sois. Ziet er verder, daar brengt het voor in bij Teken Triemstra. Maar die laat die bal wezenlijk vallen, want hij valt boetende lijnen. En zo is het als verwachten dat Greens hier verliest in die finale. Sint-Jabek. Sint-Jabek, winnaar van de boerspartij 2012. Ja, je zei wel, ja, niet onderschatten en de kop erbij en er volop. Nou ja, dat ging in het begin 3-1. Ik denk, mooi, ja, dit is het. Nou ja, dan zelf wat te veel fouten, wat wisselingen in de opslag. Zij wat minder fouten, nou, ze rammelden nog eens 1 boven. Nou, dan mag je denk ik nog geluk hebben dat je niet op 5-3 komt. Wat het 4-4 wordt. Ja, en dan ook nog 5-4 achter. Ja, dan denk je van dit overkomt dus toch niet zo'n dag. En dan tegen Groningen, met alle respect, dan verliezen. Nou, het is ons bespaard blijven.